Ons had nou op een laag vlak rugby gespeeld. Ons had dus nog niet klap bij zich gehad. Ons klap bij was maar de hotel. Als het nou klaar Als het nou klaar gespeeld, dan is het maar gebad en aangetrekt daar bij die velden. Als je allemaal hotel toe, daar hebben ze die toespraken gemaakt. En dat is nou thee gedronken, koek gegeten en zo. Maar ik had nou één aan dat is zo in die kroeg geweest daar. Al die rugbyspelers nou en die mensen, die bestuurders en die goeders, die africhters. En hier komt een man ingestrompeld, maar hij is verschrikkelijk gedronken. Hij heeft niet daar gedronken, hij heeft iets anders. En zomaar met die inkomst zoeken je moeilijkheid daar, je weet met een man. Ruk hier naar in, ruk en daarin. En ik zie die kroegman wijst net zo voor een van die grote mannen en die vat hem. Een van die voorrijden. En hij holt met hij man, die diertjes wat zo. Maar hij gooit hem door in de straat en hij komt terug en trekt zijn bijtje zo recht, die das. Even groot man, hij nog weer zijn glas opgetellen. Hij kwam weer bij de deur maar dan maar toe kwam hij met mening. En hij ziet hij zijn job nog slecht doen en hij grijpt hem weer en hij holt hem weer. Maar toen holt hij hem zomaar dwars door die deur, hij gooit hem weer in het middel van de straat. Hij net weer en hier kwam hij per weer op hem. En toen vat hij hem. Toen holt hij met hem in die muur vast eerst. En terug en toe bij die deur uit. En toen hem uitgooien, toen zei hij schram af. Ik denk je zet te veel backspin op hem.